Lex van, oh, Brennan is weer aan het huilen na 11 jaar. Ik zeg, en terecht. Ik zeg, tuurlijk, ik zou de ogen aan mijn kop janken als ik zo'n beslissing had gemaakt. Ja, raar toch? Ja, tuurlijk, kan je toch niet aan je eigen verkopen? Dat is even normaal, zeg. Ja. Dus? Echt vreselijk. Ja. Hey, poes. Was net, Zou je op mij kunnen stemmen? Nee. Okay. Ook niet op Merel? Ook niet op Frenny? Tuurlijk niet. Dat heb ik gezegd en dat blijft ook. Gozer, je bent mijn maat. Ik weet niet. Kijk, gisteren kwam Merel naar me toe met hetzelfde verhaal als waarmee je bij mij bent geweest. Mm-hmm. Snap je? Met dat je ook iets hebt gezegd van in de buitenwereld had ik iemand voor 50 ruggen lang genaaid. Nee, dat zit anders. Nogmaals, thuis op de bank, als ik naar een televisieprogramma kijk, denk ik van joh, waarom naaien jullie elkaar niet? En dat gezellige gesprek heb ik met jou gehad. Dat kan ik niet over mijn hart verdragen. Voor 70k, als mijn vader dat had gezegd, als ik nu advies van mijn vader zou krijgen van joh, naai iedereen. Maar ik kan het niet. Dat is het verschil. En dat zou ik ook nooit doen. Okay. En waarom niet? Omdat ik het jou gun, omdat ik het Merel gun en dat ik het mezelf gun. Maar en wie ik uiteindelijk... Ik ben gewoon heel lastig, Vinger. Ik ben gewoon bang dat ik in een situatie terechtkom waarin ik een paar mensen die ik eigenlijk zou moeten kunnen vertrouwen, het gevoel krijg dat ik ze niet kan vertrouwen. Mm-hmm. Snap je? En daar heb ik gewoon geen zin in. Kijk, ik zit al... wanneer zijn we gaan stemmen? Maandag. Mm-hmm. Dan krijg ik al van een Brendan te horen dat Mariska het een en ander heeft gezegd. Mm-hmm. Snap je? En ik weet niet, ondanks dat Brendan ook heeft aangegeven dat hij het spel gaat spelen, zie ik hem er niet voor aan om daarover te liegen. Mm-hmm. Snap je? En dan kom ik in zo'n situatie en dan... En dan denk ik... Ik weet niet, dat in combinatie met de uitspraken richting mij en richting Merel, ondanks dat je dat ook wel in perspectief kan plaatsen, had ik dan ook verwacht dat je Frenny op dit moment zou zien en zou zien hoe verdrietig ze is en hoe graag ze wil dat Shelly weggaat. Mm-hmm. En dan had ik ook verwacht, dan zou je daar ook die keuze op baseren. Mm-hmm. Nou, ik zou je heel eerlijk vertellen. Kijk, wat ik zeg van joh, ik vind dat jullie bij de laatste 5 zitten. Inclusief mij, inclusief Frenny. Ik vind ook gewoon dat groepje wat we hebben, dat moet gewoon takt blijven. Dat moet gewoon zo zijn zoals het is. Yo, we hebben hier, elkaar hier in de loop der maanden hebben we elkaar geholpen. En dat is mij dierbaar. En uiteindelijk, zonder jullie was ik ook niet zo ver gekomen. En andersom ook niet. En dat vind ik het belangrijkste. En je moet me op mijn woord vertrouwen. En dat ga ik ook nooit doen. Ik zou je nooit naaien. Nooit. En omdat ik het jou gun. Ja, dan ga ik ergens ook wel gewoon vanuit. Alleen ik merk gewoon de laatste tijd dat er gewoon steeds meer rare dingen gebeuren. Mm-hmm. Snap je? Er zijn nog maar zo weinig mensen waar je op kan rekenen. Mm-hmm. En dat was maandag nog anders. Weet je wel? Je maakt een plan met elkaar en uiteindelijk is dat wat we gaan doen. En dan merk ik gewoon op dit moment heel erg dat Mariska aangeeft. Ik volg mijn gevoel, maar uiteindelijk... Ik weet niet. Ze... Maris is hier altijd binnengekomen en ik heb met Maris altijd, ondanks dat we elkaar niet kennen, heb ik altijd een hele andere band met haar gehad door de mensen. We kennen best wel veel dezelfde mensen. Waaronder niet alleen Kees, zeg maar. Nee, snap ik. En zo weten we via best wel wat dingen van elkaar. En dan hoor ik zo'n verhaal en dan zie ik een Hiske. En ik heb het ook gewoon als ik Hiske aankijk. Ik weet het niet, joh. Mm-hmm. En misschien is het wel gewoon, ik heb het pas sinds 2 dagen of zo dat ik ook ziek ben. En dat ik ook zwakker ben en dat ik misschien meer beïnvloedbaar ben. Niet op een manier van rare dingen doen, want dat doe ik niet. Maar meer gewoon gevoelig voor dingen om me heen of zo. Snap je? En dan eerst had ik dat gesprek met jou gehad waarin je datzelfde als tegen Merel hebt gezegd. En toen hecht ik er niet echt een waardeoordeel aan of zo. Totdat ik het uiteindelijk ook van Merel hoorde. En toen dacht ik, maar ik vind het toch wel raar dat het überhaupt in je hoofd opkomt om zoiets te zeggen. Mm. En dat dan in combinatie met een Mariska en een Hisk, waar ik ook af en toe een beetje aan twijfel. En die uitspraken van Brendan over Mariska, dat ik me afvraag van, joh, weet je, ik wil gewoon, het laatste wat ik gewoon wil is in een situatie komen dat ik verneukt word door degene waarvan ik het in het begin het minste verwacht had. Mm-hmm. En misschien dat ik zelf ook wel weet dat je het niet doet, maar dan is het misschien gewoon, misschien laat ik me gewoon een beetje leiden door angst of zo. Maar echt,
dat durf ik mijn hand voor in het vuur te zeggen. Ik ga jou niet naaien. Nee. Want je bent mijn maat. Ik kan het me ook niet voorstellen. Nee. Weet je wat het is? We hebben ook veel te veel plannen ook nog dingen om dingen samen te doen. Al die keren met stemmen dat ik er voor je ben geweest. Ik kan me ook gewoon niet voorstellen dat het gebeurt. En ergens als ik rationeel nadenk, dan weet ik dat zelf ook wel. Alleen, ik weet niet. Ik ben op dit moment ook even wat zwakker. Ik ben een gevoelsmens, hè. En dat is gewoon zo. Van joh, ik ben een hele harde lul. Maar ik heb ook een heel klein hartje. En ondanks dat ik dat met Shell, dat het allemaal kut loopt enzovoort, heb ik wel een hele periode met haar, ben ik hier geweest. En dat is mij ook dierbaar. En dan wil ik niet zeggen van, nou Shell, omdat je altijd zo kloten naar me toe bent geweest, gun ik jou een plek bij de laatste vijf, als die er is. Maar nee, ik zal altijd een Frenny verkiezen boven een Shelly. En waarom? Omdat Frenny een langere tijd er voor mij is geweest. Maar waarom heb je dat nu niet gedaan? Omdat ik ook vind dat zij daar meer recht op heeft om verder te komen. Ik heb keer op keer gezegd van joh, ik... Maar je weet wel hoeveel het Fren doet ook. Snap je? En dan heb je in dit geval heb je wel een kans gehad natuurlijk om te laten zien van joh, ik sta er voor je. Mm-hmm. En ik wil dat jij bij die laatste vijf zit en ik wil ook niet dat je een kutperiode tegemoet gaat. Nee. Want voor Fren is het wel echt een kutperiode. Kijk, ik kan me er wel overheen zetten. Mijn situatie, ondanks dat ik net tegen Shell zeg, ik hoop dat je weer die Shelly wordt die ik nooit heb ontmoet. Maar ondanks... Ondanks dat weet ik toch wel dat het hetzelfde gaat blijven. Snap je? Shelly gaat waarschijnlijk niet veranderen. Mm. En ik vind gewoon ook dat ze het niet verdient om hier te zijn op basis van hoe ze zich de laatste maanden, half jaar heeft opgesteld. Mm. Ik vind gewoon dat ze het niet verdient. Ze heeft iedereen gewoon op dagelijkse basis verneukt. Overal waar ze kon. Van met uitspraken tot stelen. Mm. Het is gewoon een schoft. Ja, daar weet ik verder niks vanaf. Heb ik niet gezien. Daar weet ik niks vanaf. Ik kan ook niet zeggen, ik kan je niet op je woord geloven, want zo ben ik niet. Want ja, als er gestolen is, dan had het benoemd moeten worden in de vergadering en had het over kunnen hebben. Maar ik ga geen voorbarige conclusies daaraan overtrekken. Want ik weet net zo goed als een ander dat hier soms wel verhalen er rond in gaan. Dat niet betekent dat het ook echt zo is, daadwerkelijk. En zolang dat er geen daden bekend is, dus dat er geen bewijs is, ga ik daar ook niet van uit. Maar ja, dat is hoe ik erin sta. En jij hebt daar natuurlijk misschien meer naar gekeken of onderzoek gedaan, weet ik veel. Maar ik wist daar niks van. Dat zal ik je heel eerlijk vertellen. En dit is een waarschuwing voor Shell. Van mocht zij zich gedragen zoals ze de afgelopen tijd heeft gedragen, ja, dan gaat ze aan het kortste eind trekken. Dit is een hele duidelijke waarschuwing voor joh, dit is het wel. Echt, dit is, jij hebt nu geluk gehad, dat wil je niet weten. Maar dat komt gewoon puur, als ik vanuit mezelf mag beredeneren, dat... Dat ik hier een hele lange periode met haar ben geweest.